Ja, ik vond het heel erg gezellig. Er waren veel leuke mensen. Voor de honden was het misschien wel een beetje onrustig, hè? Af en toe een beetje wat druk was. Maar ik denk dat het heel goed is gegaan en dat we veel geld hebben ingezameld uiteindelijk voor de honden. Dus ja, daar gaat het om. De donaties, hoe gingen ze vandaag? Ja, goed. Het was aardig druk. Dus ik denk dat er veel donaties zijn binnengekomen. Wel, ik hoop het. Jullie komen van een organisatie vanuit Nederland hier naar Bonaire helpen? Ja, ik ben bij Bonaire Break gekomen. Dus ik ben hier 6 weken om vrijwilligerswerk te doen. Ik ben hier als deeltijdstudent vanuit de ALO bij de hand, zeg maar, ben ik gekomen. Dus ik heb mijn werk in Nederland stopgezet en ik ben nu werkzaam bij de Pelikaan op maandag en op donderdag bij MBO. En ik vond het leuk om daarnaast ook nog wat andere dingen te doen, zodat ik wel een beetje weekritme heb. Dus dan leek me leuk om hier ook een ochtendje aan de slag te gaan. Dus dat doe ik nu 3 weken en bevalt goed. Ja, het is ontzettend leuk. Ja, het is allemaal niet heel gecompliceerd. Nee. Het is gewoon, als je het leuk vindt om met dieren om te gaan, dan ben je van harte welkom om hier een steentje bij te dragen. Dus, ja. Ik vind het heel leuk. Het zijn leuke hondjes. Ze hebben allemaal wel iets meegemaakt, maar ze zijn stuk voor stuk heel lief. Nou ja, ik zou vooral zeggen van zorg goed voor de dieren om je heen. Kijk waar je kan helpen. Hier zijn ook altijd mensen van harte welkom en echt nodig ook. Dus mocht je een moment hebben dat je zegt van nu kan ik een keer eventueel helpen hier, dan wees welkom om langs te komen, dat sowieso. En zorg goed voor de dieren. Als je terug naar Nederland gaat, zou je bij bijvoorbeeld vrienden en vriendinnen zeggen om hier te komen helpen? Ja, zeker. Als ik vrienden heb die hier naartoe komen, zou ik het wel aanraden. Het is allemaal goed geregeld. Peter is een hele aardige vent die goed meehelpt. Hij pikt ons 's ochtends op en dan brengt ons ook weer naar huis. Dus het is ideaal. Heel leuk. Komt u maar, meneer. Zo. Dag meneer. Komt u maar eens even komen. Kom maar dan. Oh, kijk eens. Van de Valk. 111. En dan 111. Een emmer schep van een kind. Oh! Kijk, jij kunt de zandbak in. Dat is even Dimpy. We hebben er nog één. 111, ja. Dit is 414 die het hier hebben. Ik ga dat nu tegen je zeggen. Hij er nou weer heen? U wint $20 bij Van de Tweel. Kijk eens. Nou. Vandaag hebben wij de Dag van Hoop. Hoop is onze eerste echte rescuehond. Hoop kwam binnen, mishandeld, geslagen met een manchetti. Was helemaal stuk en kapot en mensen zeiden tegen hem: Patrice, hij gaat het niet redden, laat hem inslapen. Ik zeg nee, ik noem hem Hoop en we gaan ervoor. En dat is gelukt. Hoop heeft nog 5 jaar bij ons gewoond. Hoop is vorig jaar Dierendag overleden. Dus vandaar houden wij Hoop levend met de Dag van Hoop. Ja, natuurlijk Dierendag. Maandag is Dierendag. Toch een boodschap voor de mensen die ons nu zien met wat betreft honden, katten, maar al die dieren in generaal. Alle dieren hebben een hart. En dat betekent dat het levende wezens zijn waar je voor moet zorgen. Een beest mag je niet mishandelen, niet slaan, mag je niet geen eten geven, geen water geven. Dat is mishandeling. Dat zou je met je kinderen ook niet doen. Ook al zijn ze soms lastig. Jullie hadden vandaag loodjes. Wat andere activiteiten hadden jullie vandaag om fondsen te krijgen? Ik heb een donatiepot staan. Daar kunnen mensen geld aan achterlaten. En verder hebben we de loterij. En Erik en Liek zijn er om de boek te promoten en te verkopen. En we maken reclame voor de bingo die 6 november is. En daar is ook een veiling bij. Die opbrengst is ook voor ons. Het ging heel erg goed. Heel druk, veel bezoek. Veel loten verkocht. Dus we zijn heel tevreden. En het geld wat we binnenhalen, dat is voor de nieuwbouw. Daar komt een nieuw ziekenhuis. Dus Kakelvers gaat steeds groeien. Waarom eigenlijk? Het is nodig. Het is gewoon nog steeds nodig om dieren van de straat op te halen, om mensen te helpen. Gisteren een telefoontje, ja, honden van de buren zijn vertrokken. Ik heb ook geen geld om ze eten te geven. Dan kom ik eten brengen. Dus we proberen op zoveel mogelijk manieren te helpen voor de beesten.